Wie zijn de grondleggers van een Europees monetair systeem? Dat zijn de Amerikanen. Dat was de European Payments Union. Die werd gerund door Amerikanen en betaald door Amerikanen vanaf 1950. Dus zij zijn degene die in feite aan de wortels liggen van de Europese samenwerking, economische samenwerking en natuurlijk ook de Europese monetaire samenwerking in casu de euro. Het verlossen, kunt u mij horen? Ik kan buiten gaan staan en dan hoor ik je nog. Met dit weer is het niet aan te bevelen. Ja, het is nooit goed eigenlijk, hè? Hij lijkt mij, heb ik vaak genoeg gezegd, mijn afkeer van het Koninklijk Huis heeft niets te maken met afkeer van de betrokken personen die nu eenmaal door erfelijke omstandigheden gedwongen zijn om dat onnozele beroep uit te oefenen. Absoluut niet, lijkt me een hele aardige jongen. Een brave borst, zou ik haast zeggen. Die natuurlijk binnen het raam van zijn zeer beperkte mogelijkheden zijn best doet. Maar die op een of andere manier het ontbreekt aan het charisma. Wat zijn vrouw bijvoorbeeld weer wel heeft. Wat hem boven die, wat was het, 55% goedkeuring was het. Overigens, als je die cijfers nou even bekijkt, dan moet je zeggen, als je nou denkt dat 55% goedkeuring wat lager is dan het ooit geweest is, voor zover ik weet, dat helemaal niet betekent dat 45% voor de Republiek is. Want er bleek uit diezelfde cijferopstelling dat maar 23% van de mensen voor een Republiek is. Waar ze dan in godsnaam wel voor zijn, dat is niet helemaal duidelijk. Of ze zeggen, nou ja, Koninklijk Huis oké, maar Willem-Alexander is geen topperformer. En dat wil ik graag toegeven. Hij maakt een beetje een houterige indruk. Er stond ook in dat stukje iets van dat hij altijd als de camera's draaiden ook een beetje een onzekere en stijve indruk maakte. Ja, daar kan ik me iets bij voorstellen. Het is een verschrikkelijk beroep. Het is een verschrikkelijk beroep. Je zult toch voor elke vakantie toestemming van de minister-president moeten vragen. Het is toch verschrikkelijk. Dat je je kersttoespraak die je van de autocue leest, die moet eerst door de minister-president goedgekeurd worden. Door Rutte, die zal het wel snel goed vinden, denk ik. Ja, als ik vorst was, zou ik het wel weten. Ik zou een totaal andere redenvoering houden dan er goedgekeurd was door de minister-president. Om eens te kijken wat er ging gebeuren dan. Ja, dat zou ik wel leuk vinden. Hij wijt er trouwens aan dat het sowieso met alle publieke instanties minder gaat, hè, qua populariteit. En dat hij daar dan ook last van heeft. Ja, dat zou kunnen. Ik begrijp toch dat hij zich er kennelijk wel zorgen over maakt. Ja. Terwijl als ik nou hem was, zou ik me helemaal geen zorgen over maken. Ja, maar zijn toekomst hangt natuurlijk aan de zijde draaien. Helemaal niet. Denk je dat we daar vanaf kunnen komen? Nee, dat gaat niet zo simpel. Het staat allemaal in de grondwet. Ja, maar als ze de meerderheid hebben in de Tweede Kamer, dan ik durf wel een weddenschapje met jou aan te gaan. Dat in ieder geval zolang ik leef, en ik denk zelfs zolang jij leeft, zitten wij met een koninklijk huis. En zal er geen kamermeerderheid zeggen van jongens, laten we die boel nou eens opdoeken. Nee, dat geloof ik echt niet. Het is ook natuurlijk een beetje folklore. Ja, en we houden binnen de Europese Unie nog iets lolligs, namelijk een eigen koninklijk huis. En met prinsesjes en al die handel erbij en met paleizen. En, nou ja, gewoon de bekende poppenkast. Nee, ik denk dat het gebrek aan populariteit. Thuis Beatrix was toch ook al niet iemand die, niet waar, die emmers vol met charisma over het land uitstortte, absoluut niet. Dan zei je toch ook vaak, hoe vaak ik niet gehoord heb, dat ze beter directeur van de Shell had kunnen worden dan koningin. Nee, het was natuurlijk Juliana die wist te scoren met haar, ja, met haar zichtbare geestelijke hulpeloosheid, zal ik maar zeggen. En de spruitjeskoningin, die was ongekend populair. Mensen voelen dat aan, dat nou ja. Hoe dan ook, ik denk dat het zo vaart niet zal lopen. Ik sprak van de week nog een mevrouw, die was bij... Ik zou overigens tegen een sterk polariserend nationaal debat zijn om er vanaf te komen.
Daar hebben we helemaal geen enkele behoefte aan. Nee. Ik vind flauwekul, maar ik heb er ook geen last van. Hij was ook bij dat staatsbezoek, hè, met Macron. En ik sprak een vrouw die was daar, die moest zo rond de tafel leiden voor kwantumtechnologie. En dat was eerst helemaal in het Frans. Totdat bekend werd dat de koning erbij was en toen moest het wel in het Engels. Want... Nou, ik moet je zeggen dat ik begrip heb voor iemand die in het Frans geen uitgebreide technologie, uitgebreide discussie kan voeren over kwantumtechnologie. Dat zou ik ook niet graag doen, eerlijk gezegd. Lijkt het jou interessant, kwantumtechnologie? Ja, het lijkt mij enorm interessant allemaal. Ik heb er geen klap verstand van. Het schijnt net als... Ik geloof dat ik wel 3 boekjes heb gekocht in de afgelopen jaren over kwantummechanica, zonder dat ik ze gelezen heb. Ja, daar wordt toch hard aan gewerkt, hè? Quantum Delta Nederland onder andere doet dat. Die hebben ook van dat groeifonds 615 miljoen gekregen. Kijk eens. En ze moeten een soort van... Nederland moet een leidende functie krijgen op dat gebied. Ja, nou laten we eerst dus gewoon een niet zo'n leidende functie, maar laten we het eerst dus gewoon goed doen. Ja. Een leidende functie. Ook weer dat China, leidende wereldmacht, dondert toch op met dit soort van ja, loze padvindersretoriek. Ik vind dat zulke onzin. Ja, op die gebieden waar we leidend zijn, nemen we dat verrekte ASML. Of dat geweldige ASML. Dat strookt niet dat ze voortdurend al 30 jaar geleden riepen, wij willen leidend worden. Nee, dat is stap voor stap. En ik denk deels toevallig is dat zo tot stand gekomen. En op een goed moment zijn ze in feite in een soort stroomversnelling technologisch terechtgekomen. En kijk eens, nu zijn ze wereldleiders. Maar dat zal ook niet eeuwig duren. En we dachten ook ooit dat Microsoft de wereld zou overnemen. En dat bedrijf loopt niet slecht en dat draait nog steeds geweldige winsten. Maar er is toch echt geen hond die zich druk maakt over de mondiale macht van Microsoft, toch? Met dat waardeloze Word-programma wat iedereen gebruikt. Mag ik daar eens oproepen tot een wereldwijde opstand? Mag ik alsjeblieft oproepen voor een simpel, razendsnel Word-processor in plaats van dat idiote Word? Wat vind je daar slecht aan dan? Alles. Het werkt gewoon goed. Veel te ingewikkeld. Ik ben mijn leven begonnen met een Word-processor die heette... Hoe heet dat ook alweer? Dat leverde Apple bij de eerste Macintosh. Pages. Nee. Pages is ook te ingewikkeld. Hoe heet dat nou toch? Notebook. Nee. Nou ja, doet er niet veel toe. Alle deskundigen zullen zeggen, dat is dat en dat. Ja, dat is verdwenen op een goed moment, omdat het niet ingewikkeld genoeg is. En dan bij dat stomme Word moet je dus elke 3 jaar of zo... Moet je een hoop geld betalen om weer een nieuwe versie te kunnen krijgen. Maar wat vind je er ingewikkeld aan? Alles. Ja, ik gebruik al die flauwekul niet die erin zit. Je kunt er ook een boterham met pindakaas mee smeren, dat weet ik ook wel. Maar wie heeft daar behoefte aan? Ik heb behoefte aan platte tekst, hele eenvoudige platte tekst. Dat is het toch gewoon? En niet ook al die stomme rode kringeltjes altijd en overal onder. Kan dat ook afgeschaft worden? Kun je uitzetten? Nou, ik niet dus. Maar het is toch gewoon ik zou niet weten hoe. Programma openen en gewoon typen? Nee, dan moet ik allerlei dingen instellen. Nee, ik vind het een waardeloos programma. Kun jij ook lettertjes dik gedrukt maken? Tuurlijk kan ik dat. Dat kan ik wel. Maar je weet dat ik ooit begon ik aan dat stomme Word. Nadat dat fantastische Mac-programma, wou de uitgever niet. Dat werd niet gebruikt. En toen had ik natuurlijk van alle mogelijkheden gebruik gemaakt met cursief en de kopregel wat groter en vette letters en de hele sante kraam. Kreeg ik in no time een bericht, kun je daar in godsnaam mee ophouden en al die flauwe kul eruit halen. We hebben alleen platte tekst nodig, dacht ik zo. Dus wat ik wil is een doodsimpel wordprocessor die alleen platte tekst levert. Ik heb helemaal geen behoefte om het in 3 kolommen te splitsen. Hè? Of de linker kolom in rood af te drukken of zo. Absoluut. Niemand heeft daar enige behoefte aan. Niemand. Hoeft er ook geen praatjes in te zetten. Dat doet allemaal de uitgever. En PowerPoint, gebruik je dat wel eens? Nooit. Zou niet weten hoe. Nou, om een presentatie te geven als je een keer ergens in het land wat doet. Nee, ik doe dat dan nooit. Wilt u uw presentatie 2 weken van tevoren opsturen?
Zeg, gat, ik heb helemaal geen presentatie. Ik wil helemaal geen presentatie hebben. Met leuke plaatjes? Ja, dat heb ik ook altijd. Ik heb pas aan de studenten gevraagd. Vinden jullie het nou fijn als ik college geef over, noem eens wat op, de jaren 30, dat ik regelmatig een foto van Hitler projecteer? Nou, dat was niet zo nodig, zeiden ze. Ze hadden wel een vaag idee hoe Hitler eruit zag. Ja, dat is ook zoiets plaatjes dat je... Joh, dat met dat PowerPoint, je bent toch wel eens op zo'n... Jij komt volgens mij voortdurend op van die conferenties. Ja, ja. Waar je dan zo'n zenuwleier met zo'n laptopje treft. Die ook een PowerPoint-presentatie heeft. Klopt, met 200 en dan in een half uur draait je er 37 van die plaatjes doorheen. Waardoor je nog maar in je hoofd bezig bent met het derde plaatje, waar je ook al niet veel van begreep. En dan is hij al op plaatje 23, waardoor je er helemaal niets van hebt begrepen. Klopt. De zogenaamde trendwatchers. Ach jee. Ik heb er altijd mee. Tegenwoordig krijgen ze het meestal nog wel aan, maar er was ook een aantal, waar ook jaren dat ze dat ding nooit aan wisten te krijgen. Dat was ook altijd dolkomisch. En het wordt ook altijd te laat aangeleverd. Het is altijd op de dag zelf. Er zijn ook wel over hele komische filmpjes over hoe PowerPoint uit de hand kan lopen. Dat is vrij geestig. Wat gebeurt er dan? Ja, Jon Stewart had nou zo'n filmpje volgens mij. Ja, dat al die pijlen, dat is tenslotte één grote, als je het van die volkomen idiote warboel wordt. Hé, hey, we hebben nog even één andere vraag. Ja. Dat was eigenlijk van een luisteraar en die zei van, ja, wil je zo aan Maarten vragen wat hij van burgerkracht vindt? Wat is burgerkracht? Dat is een initiatief waarbij dus burgers in de gemeente zich samen kunnen pakken en dan een initiatief kunnen nemen waarbij de gemeente dan eventueel ondersteunt. Nou ja, als dat goed werkt, dan ben ik het niet tegen. Alleen het zijn natuurlijk altijd dezelfde soort burgers. Je weet dat sinds Pim Fortuyn hebben we dus de loze retoriek dat we moeten naar de burgers gaan luisteren. Nu ook weer met die van de Plasboel. We moeten echt naar de burgers gaan luisteren. Waarbij altijd de vraag zich opdringt, hoe gaan we precies naar de burgers luisteren? Ga je dan bijvoorbeeld hier in de straat dat je gewoon bij nummer 1 begint te bellen en zegt van ja, dag, goedemiddag. Mijn naam is Van Rossum, ik kom namens de Nederlandse overheid. Ik wou eens naar u luisteren. Dus ja, die man zegt natuurlijk, hoezo luisteren? Ja, wat vindt u gewoon van de wereld, van Nederland? Wat vindt u van de straat? Hoe is het met uw huwelijk? Ook een beetje redelijk. En kindertjes, kleinkindertjes, fijn. Ik zie dat u aan een hele lullige tafel daar staat. Nou, dat is... Nee, we hebben natuurlijk maar één manier om naar de burgers te luisteren. En dat is natuurlijk, dat zijn onze parlementaire verkiezingen, waarbij de opkomst in Nederland nog steeds frappant hoog is, wat dat naar mijn idee op duidt, dat het vertrouwen in de democratie in Nederland redelijk functioneert. Dat er op een heel aantal terreinen, ik begreep nu weer uit de krant, vooral bij jonge mensen, wantrouwen heerst ten aanzien van de overheid, begrijp ik heel goed. Nou ja, dan komen we terug op toeslagen en Groningen en nou ja, al die dossiers waar de overheid zo'n volkomen incompetent en machteloze indruk maakt. Maar nogmaals, qua peiling zijn er verkiezingen. Die zijn er. En dat, bovendien peilen we aan de lopende band toch voortdurend wat Nederlanders denken en vinden. Als daar nou iets uit blijkt, is dat hoe gevoelig men is voor de stemming van de dag en de misvatting van de week en nou ja, dat soort van dingen. Ja, maar ik blijf bij mijn theorie dat mevrouw Van der Plas bij al haar verdiensten natuurlijk gewoon een talkshowkandidaat is. Ja, is natuurlijk maar als je een paar jaren, 4 keer in de week in de talkshow optreedt en je hebt het talent, want dat is belangrijk, om te zeggen wat wij denken. Hè, want wij is hier een soort diffuse gemeenschap van mensen die nergens iets van af weten, zal ik maar even kort samenvatten. Ja, dan scoor je geweldig goed. Dat we nou nog steeds niet, we hebben Fortuyn gehad, we hebben Geert gehad, we hebben Rita gehad, we hebben Thierry Baudet gehad, we hebben er weer één. Zouden die kiezers nooit eens denken van, het helpt allemaal niet zo verschrikkelijk. Maar het is toch wel een andere partij wat zij doet? Ik zie niet wat ze precies... Ze zitten overal aan de onderhandelingstafels nu, dus ze stellen zich op als een echte middenpartij. Nou, laten we eens kijken wat eruit komt. Maar dat moeten we nog maar even afwachten. Maar in al die provincies zit de BBB gewoon aan de onderhandelingstafel. Ja, dus nou, ik juich het van harte toe. Het is nog nergens geklapt. Nee, maar goed. Ook die club van Baudet, die is ook in het tal van provinciale besturen begonnen.
Ja, maar goed. In mijn herinnering heeft dat niet veel opgeleverd. Maar er zijn nu coalities in sommige provincies waar zowel de PvdA als de VVD zeggen van wij gaan wel meedoen met de BBB. Nou, prima. Ik jaag het van harte toe. Laat ze vooral doen. Dat zie je onder FVD en toch dat niet. Dat is alleen te runnen natuurlijk uiteindelijk. En als het puntje bepaaltje komt door concessies te doen. En die zullen van vele kanten moeten komen. Niet alleen van de zittende partij. Ja, oké. En dat wil je nog eens afwachten wat daar dan uitkomt. Ja, dat wil ik wel eens weten. Maar ik lees nu een verschil commentaar. Het is echt een middenpartij. Een soort van ja, nu CDA light. Ja, oké. Ik moet nog even horen dat ze onder bepaalde omstandigheden ook bereid zijn om gedwongen uitkoop te accepteren. Dan zijn we op de goede weg. Oké, dus je bent positief kritisch? Zoals altijd. Ik ben altijd positief kritisch. Ja. En met dat burgerkracht, vind je dat goed? Moeten meer gemeentes dat doen? Ja, er is niks tegen. Als iedereen maar begrijpt dat ze... Dat ze geen, laten we zeggen, juridisch vertegenwoordigende betekenis hebt. En je weet dat wie er altijd in dat soort van clubs zitten. Weer namelijk dezelfde mensen die wat gestudeerd hebben. En maatschappelijk geïnteresseerd zijn. Maatschappelijk geëngageerd zijn. Dat is het hele probleem. En wat wil je dat daarmee de mensen zeggen? Die dus, laten we zeggen, geen stem hebben. Laten we het even ongehoord Nederland noemen voor het gemak. Dat die natuurlijk nooit in dit soort van burgercomité's gaan zitten. Maar die kunnen zich toch ook aanmelden? Die kunnen zich aanmelden, maar hebben daar vaak heel weinig goesting voor. En hoe komt dat? Nou, misschien komen ze 1 of 2 keer en dan blijkt er vergaderd te moeten worden. En dan moet je het woord voeren in de vergadering. En je moet toch in principe wel goed op de hoogte zijn van de kwestie waar het over gaat. Dat kost je tijd. Dat moet je bestuderen. Dan een notaatje of een memo of weet ik veel wat. En dan, nou ja, dan zakt natuurlijk het gevoel zakt al vrij snel weg dat je er iets mee te maken wil hebben. Het is heel lastig om alle burgers aan het woord te laten. Eigenlijk kan dat niet. De essentie van democratie is dat je uiteindelijk in een situatie bent waarbij je de zittende macht weg kunt jagen. Als je vindt dat ze echt grondig gefaald hebben. Nou, dan het gekke is dat hebben we dus nooit gedaan. We zijn enorm ontevreden over. Al jaren zijn we enorm ontevreden. En we stemmen steeds op de partij die de dominante politieke partij van Nederland is. Namelijk de VVD. Ja. Ik geloof nu voor het eerst scoorde Van der Plas in de peilingen beter dan de VVD. Dus je begrijpt die VVD. Die man. Dan lopen die koude rillingen over de rug. Hè, voor het eerst. Niet waar worden ze echt geraakt in de peilingen. Ik hoorde van de week nog wel een interessante analyse over dat debat. Toen zat jij in Wenen, maar toen was het debat hier over de verkiezingsuitslag van die provinciale staten. En iemand zei, links heeft toen een motie van wantrouwen ingediend, hè, tegen het hele kabinet. Die man zei, ze hadden eigenlijk gewoon een motie van wantrouwen tegen 1 coalitiepartij moeten indienen. Bijvoorbeeld het CDA, omdat die er nu een grote rommel van maken, want ze willen het openbreken, maar wanneer? Want dan speel je die coalitie een beetje uit elkaar. Ja, als je wil dat de regering verdwijnt, dan moet je dat zeker doen. Ik denk ook dat de linkse partijen niet stonden te trappen, als je ze eerlijk in het hart kijkt, om nu verkiezingen te houden. Ik kan me niet voorstellen dat iets wat ook maar raakt aan, laten we zeggen, het Nederlandse politieke establishment van dit moment, dat die zou zeggen van, ja, verkiezingen, dat is de oplossing. Omdat je weet, het lost niks op en bovendien kom je met een enorme klont van ontevreden ruziemakers in de Kamer te zitten. Dus ik weet niet hoe handig dat is. Rutte zei nu vandaag, gisteren, dat hij heel opgewekt was. Er werd stevig onderhandeld in het kabinet. En hij zag wel allerlei... Hij was heel optimistisch gestemd over de deals die ze gingen sluiten. Dus waar ik uit afleid, zij zien zelf ook wel de bui hangen. Dat het misschien verstandig is om 1 of 2 te wachten op verkiezingen. En eens te kijken hoe dat eventueel uit zou pakken. En dat in het kabinet ook leeft, deze gedachte. Ja, ja, want Kaag wil natuurlijk ook lekker door, want die wil haar agenda. Ja, wie wil er nou in godsnaam nu verkiezingen? Nou ja, BBB. Ja, dat begrijp ik ook wel. Maar dat kunnen ze heel lastig forceren. Ze hebben uiteindelijk maar 1 Kamerlid. En nog 1 vraag over de plannen voor Groningen. En ze krijgen 10 miljard minder dan ze willen. Ja. Nou, ik moet zeggen, ik zou wel tevreden zijn. Is de ereschuld? Ja, ik woon hier in Groningen, dus ik heb me er ook niet over opgevonden. Ik heb ook geen scheuren in mijn huis, bij mijn weten. Dus, En ze doen nu eindelijk wat? Wacht nou even. Ze doen nu eindelijk wat. Optimist. Onze optimist.
Dat willen we nog even zien. A, waar het geld, of het geld komt. B, wie dat uit gaat geven. Wat voor controle daarop is. Wat voor instanties daar iets over te zeggen hebben. Hoeveel bestuurslagen daar precies tussen zitten. Kom op. De overheid heeft op dit punt nauwelijks nog reputatie te verliezen. Nee, oké. Okay. Dus jij zegt, wacht eerst maar eens eventjes af. Ja, daar zou ik echt eens even... Laten we eens 4 jaar afwachten. Ja, want bij die toeslagen... En kijken of ze die 20 miljard ook nuttig besteden. Ja, ja, we hebben natuurlijk geleerd... Je loopt ook het enorme risico dat dat geld weglekt naar allerlei dingen die eigenlijk niets helpen. Daar moet je ook enorm mee uitkijken. Ja, ik vond al opmerkelijk dat hij had gezegd dat... Dat er wel deals aankwamen in het kabinet. Dus hij ziet het wel zitten. Maar hij wil natuurlijk nu doorpakken. Hij wil nu laten zien van... Hey, kijk, we doen iets met de signalen vanuit de burgers. Ja, maar dat is wat hij ook doet, dat blijft... Voorlopig is het retoriek. Zou ik zeggen. Ja. Voordat je van retoriek naar daadwerkelijk de dichte van de scheuren komt in Groningen... Dat is nog een hele lange weg te gaan. Ja, daar heb je gelijk in. En bij de toeslagenaffaire hebben we ook gezien, hè, dat het ook nog niet zo goed loopt. Helemaal niet, heb ik begrepen. Nee. Het wordt steeds complexer en ingewikkelder. Gingen ze nu ook niet aan alle kinderen die ook akelige dingen hebben beleefd, gingen ze ook allemaal geld geven, toch? Niet de van 1000 tot 3000 per kind. Ja, dat is natuurlijk, als je nieuwe knuffels nodig hebt, is dit wel... ik moet daar natuurlijk niet mee spotten, maar goed, het is natuurlijk treurig genoeg. Ja. Dat, maar goed, hier ook hier, hoe vaak hebben ze al gezegd dat ze het op gingen lossen? En nu was het wel de beste wil, speets ontzettend, het was nooit de bedoeling geweest. En nou, gaan ze maar door. En ondertussen zijn we dus geen steek opgeschoten op dat punt. Nee. Je hebt weer een onderwerp bedacht voor vandaag. Ik had ook een onderwerp bedacht voor vandaag, namelijk de euro. En je wil zeggen, de euro is daar mee iets mee aan de hand. Volgens mij is er verder niks bijzonders met de euro aan de hand. Blijven wij in de euro? Ja, wij blijven in de euro. Daar bestaat niet de minste twijfel over. Ik zou zelfs zeggen dat het vrijwel onmogelijk moet worden geacht om weer uit de euro te stappen. Zeker voor een betrekkelijk klein land als... Hey, daar hebben we onze vriend van het DHL. Ja. Kijk, die komt ook euro's uitdelen. Deutsche Post staat erop. Kijk, hij gaat niet naar mij toe. Je hoopt altijd dat het een boek is wat je eigenlijk niet bestelt. Want je hebt het wel besteld, maar je hebt vergeten dat je het bestelt. Het is een heerlijke verrassing. Je haalt het uit die doos. Denk, oeh, dat is waar ook. Dat heb ik ooit besteld. Hartstikke leuk boek. De euro. Ja, ik denk niet dat we er nog uit kunnen. In die zin is de euro een zegen en een gevangenis, om het zo maar te zeggen. Maar ik kwam op dat idee om iets over die euro te zeggen, omdat ik ergens iets las over de Europese betalingsunie die vanaf 1950 heeft gefunctioneerd. Want natuurlijk het economisch herstel in Europa na afloop van de Tweede Wereldoorlog, dat was natuurlijk een hele heikele zaak. Op zichzelf was de belangrijkste stap in het herstel al gezet doordat natuurlijk de D-mark was ingevoerd in Duitsland. En dat de Duitse economie al vrij snel weer op toeren raakte. Maar het probleem wat in Europa bestond natuurlijk was dat de Europese munten niet compatibel waren. Dus je had een of andere instantie nodig waardoor je handel kon drijven zonder dat direct sprake was van convertibiliteit. Denk ik. Zo zal het woord wel ongeveer luiden. Vandaar een Europese betalingsunie. Die door de Amerikanen op poten is gezet. Die door de Amerikanen is gefinancierd. Want je kon daar dan bijvoorbeeld tijdelijk schuld hebben bij die betalingsunie. Bij bepaalde betalingsprocessen. En dat werd dan ook gefinancierd. En je moest natuurlijk niet even schuld hebben. Maar het was in ieder geval, het faciliteerde een betere handelscontacten in Europa. Die Europese betalingsunie, dat was... In dat stukje wat ik erover las, werd dat gepostuleerd. En ik denk dat dat wel juist is. Terwijl toch de meeste mensen er nooit van gehoord hebben. De eerste echte supranationale instelling in Europa. Op economisch gebied natuurlijk. En daar ging het mij ook een beetje om. Want mijn startpunt was wel. Kijk, economische integratie. Politieke en militaire integratie is in Europa altijd een geweldig probleem geweest. Wilden wij niet, en zeker Frankrijk en zo, en Engeland wilde er niks mee te maken hebben enzovoort.
Maar economische integratie, dat wilde iedereen eigenlijk wel als het puntje bij paaltje komt. Er waren ook wel eens weerstanden tegen, maar over de hele linie was dat wel te verkopen, economische integratie. En vrijwel niemand heeft zich gerealiseerd vanaf het allereerste moment dat die economische integratie zijn eigen momentum zou ontwikkelen. Dat naarmate je meer economisch geïntegreerd raakt, je nog steeds meer middelen nodig hebt om de integratie verder te bevorderen. Hè? Als je een heel intensief onderling handelsverkeer hebt, dan krijg je ook weer meer behoefte aan regelgeving en dat minimumeisen, maximumeisen, weet ik veel. Maar goed, al die dingen die inderdaad de Europese Unie in de loop der jaren ontwikkeld heeft. En waarbij je steeds ziet dat er weer verdere eisen worden gesteld aan het economische integratieproces. En daarvan is die euro in feite ook een product. Want je zou kunnen zeggen dat een Europese betalingsunie onder leiding van Amerikanen eigenlijk al direct een vlaggetje is. Kijk, we zullen ooit op een of andere manier een eigen betalingsunie moeten organiseren. Of vaste afspraken moeten maken over wat de verschillende munten in feite waard zijn in het systeem. Of we zullen uiteindelijk misschien toe moeten naar een eigen gemeenschappelijke munt. Of eventueel een Europese monetaire unie waarbij je dan de verschillende koersen vast zou aan elkaar zou koppelen. Zoals de gulden al in de vorige jaren 80 aan de D-mark is gekoppeld, zodat we er geen omkijken meer naar hadden. Dat is natuurlijk de handigste oplossing. En dat die eis, zou we zeggen, voor verdere integratie, dat zie je als een rode draad, zie je dat door de geschiedenis van de Europese Unie. Die heette toen nog geen Europese Unie, die heette Europese Gemeenschap of Europese Economische Gemeenschap. En al in de jaren 50 en 60 waren er steeds problemen op het punt van die, want de convertibiliteit, dat die er niet was, heeft geduurd tot de late jaren 50. Vanaf de late jaren 50 is het systeem convertibel. Dus je wist dat er een bepaalde verhouding was tussen de frank en de D-mark enzovoort. Maar je begrijpt dan wel, dat gaf ook allerlei problemen. Met name het hele subsidiesysteem van de Europese Unie en in het bijzonder de landbouwsubsidies, die van enorme afmetingen waren en bij mijn weten nog steeds ten dele zijn. Dat lag moeilijk omdat de verschillende munten zich eigenlijk verschillend ontwikkelden. En iedereen begrijpt hoe dat in elkaar zat natuurlijk. Namelijk dat de Franse frank in het algemeen altijd bezig was om waarde te verliezen. En dat de Duitse D-mark eigenlijk altijd bezig was om waarde te winnen. Zodat ook tegen de Fransen werd gezegd van ja, dat is allemaal hartstikke leuk. Maar jullie moeten devalueren. Want die frank die is in feite helemaal niet waard wat jullie beweren dat die waard is. En dan zeiden de Fransen, ja, dat gaan wij maar niet doen. Dan moeten die Duitsers moeten maar revalueren. Wij zijn niet de schuld, het zijn die Duitsers die veel te veel hun best doen. Die stomme Duitsers. Nou ja, zo'n beetje dit idee eigenlijk. En tenslotte leidt dat tot alle mogelijke praktische problemen. Maar je ziet dat monetaire instabiliteit, dat al in de jaren 50 en 60 aanwezig is. En dan in 1969, als ik het wel heb, dan devalueren de Fransen en de Duitsers, sympathiek als ze zijn en wat ze graag willen meewerken, revalueren. Maar ook weer met 10% of zo. De Duitse mark is na de Tweede Wereldoorlog alsmaar meer waard geworden. Er was een tijd dat de Duitse mark minder waard was dan de gulden. En tenslotte was er een tijd dat de Duitse mark meer waard was dan de gulden. En tenslotte hebben we de gulden er gewoon aan vastgeplakt, zal ik maar zeggen. Dus dat is, zitten we eind jaren 60, is er een. Maar het probleem van de monetaire instabiliteit, dat bleef in feite bestaan. Met als gevolg dat er een commissie werd benoemd, de commissie Werner. En die commissie Werner, die zijn benoemd in 1969 en die komen met een indrukwekkend rapport in 1970. En die commissie Werner zegt met zoveel woorden, wat er moet komen is gewoon een Europees monetair systeem, eventueel een Europese munt. En daar hebben we, dat moet over 10 jaar moet dat zijn beslag krijgen. Dus zeg maar zeggen 70, 80. Maar dan steken de Amerikanen een spaak in het wiel omdat Nixon
in 1971 de dollar loskoppelt van het goud. Wat leidt tot een onmiddellijke devaluatie van de dollar. Nixon zei natuurlijk dat dat niet waar was en dat alle andere landen eigenlijk revalueerden. En dat de dollar, zeg maar, iedereen begreep dat dat leugenachtige kletskoek was. Maar het was het probleem natuurlijk van die loskoppeling. Kijk, de dollar was al die tijd na de Tweede Wereldoorlog, laten we zeggen, het ankerpunt geweest van het internationale monetaire systeem. Wat het eigenlijk natuurlijk nog steeds is, maar goed, dat was toen ook zo. Maar nu gingen de koersen zweven. Daar hadden we helemaal geen ervaring mee met zwevende koersen. Dat je eigenlijk van dag tot dag kon bepalen wat de munt in principe waard was. En dat hele Werner-rapport is daardoor eigenlijk een beetje op de lange baan geschoven, omdat we moesten leren hoe het zat met het zweven. Want het zweven speelde natuurlijk ook in Europa een rol. Zodat ze steeds bezig zijn geweest in de jaren 70 en deels ook in de jaren 80 om een prettig zweefsysteem te ontwikkelen. Vandaar dat je zulke vreemde dingen had als de slang. De slang betekende bijvoorbeeld dat de Europese mogendheden met elkaar afspraken dat ze de verschillen in zwevende koersen naar boven en naar beneden niet meer waarde werden dan bijvoorbeeld x procent. Het was soms 1,5%, het is ook wel eens gewoon 4,5% geweest. Kortom, dat waren de slang, dat waren zweefafspraken. Je had zelfs geloof ik een slang in de slang, maar we zullen het niet ingewikkelder maken dan het noodzakelijkerwijs x. Toch, in de hele jaren 70 eigenlijk raakt de EEG eigenlijk sowieso een beetje in, hoe moet je dat zeggen, in stilstand water. Het loopt niet geweldig goed en die monetaire instabiliteit die blijft. En in feite dat Werner-rapport, dat levert voorlopig niets op. En dat besluit dus Giscard en Schmidt, die toen Frankrijk en Duitsland leidden, die besluiten om dan gezamenlijk maar een voorstel te doen voor een Europees monetair systeem. En dat hebben ze ook gedaan en dat heeft ook wel een beetje gefunctioneerd, maar het probleem bleef in feite bestaan. En uiteindelijk is dit probleem, zoals we alle weten, pas opgelost. Nogmaals, dus steeds is het probleem dat onze economische integratie eigenlijk voorloopt op de monetaire integratie. He, dat iedereen wel begrijpt dat er iets aan gedaan moet worden. Dat kan met die zwevende koers zoveel en weinig. Er zijn allerlei systemen verzonnen. Al die systemen liepen tenslotte altijd dood. Meestal kwam het er eigenlijk op neer dat het enige stabiele element de Duitse mark was. En die munten die aan de Duitse mark gekoppeld zaten. Uiteindelijk, we kunnen iets op de zaken vooruitlopen, is de euro natuurlijk een soort van verkapte Duitse mark. Laten we eerlijk zijn. Zo is het natuurlijk wel een beetje. Maar goed, ondertussen zitten we nog steeds met monetaire instabiliteit. En dan wordt de nieuwe voorzitter benoemd van de Europese Commissie om niet het zinkende schip, maar het stilliggende schip vlot te trekken. En dat is Jacques Delors. En die komt dan met die Single European Act, waarvan de ondertekening nog een enorme heisa geweest is. Hoe heet het? Referenda in Denemarken, ontzettend vervelend klotenlandje, gehouden worden, enzovoort, enzovoort. Maar tenslotte is het door iedereen ondertekend. Jacques Delors trekt in zekere zin de Europese gemeenschap vlot. En dan gebeurt er natuurlijk iets uitzonderlijks. Want Gorbachev komt aan de macht en bovendien Duitsland kan zich herenigen. En eigenlijk is dat dan de impuls die ervoor zorgt dat er in dat proces van op weg naar een eigen munt of een echte Europese monetaire samenwerking, zo kun je het als je het wil in feite ook noemen, niet waar, plotseling schot komt. Want de Duitsers, bij monden van ik geloof, God weet die, Genscher en Kohl, die zeggen ja, wij willen wel in de richting van een gemeenschappelijke munt. En feitelijk is al in de zomer van 1989 besloten om een Europese munt te maken. Daar komt nog bij dat de Fransen zeiden ja,
Wij willen wel die hereniging van Duitsland, dat willen wij eventueel wel accepteren. Maar dan willen wij wel wat meer greep hebben op de D-mark. Want ja, die is altijd maar riding high en eigenlijk niemand heeft er iets over te vertellen. En we hebben er allemaal ook wel een beetje last van, omdat zo'n ijzersterke munt is. Dus in feite zei Mitterrand, ik ben bereid het te doen. Toe te stemmen in de hereniging van Duitsland. Ik denk dat het anders ook al was gebeurd, maar goed. Mits er een Europese munt komt, waar wij ook iets over te vertellen hebben. Dat is uiteindelijk niet zo geweldig uitgepakt, maar dat ligt gewoon aan het feit dat de Duitsers het economisch beter doen dan de Fransen, ook op de lange termijn. Maar dat besluit is eigenlijk al van 89. Maar goed, de uitwerking, dat liet wel op zich wachten. Delors heeft een prachtig rapport geproduceerd over hoe dat er eventueel uit zou kunnen zien. En uiteindelijk hebben we dat allemaal, hebben we daarvoor gestemd bij het verdrag van Maastricht. En dan wordt besloten om een Europese munt te maken, in casu de euro. Maar dat is, zoals we alle weten, een heel langdurig proces geweest. Want de eerste vraag natuurlijk al was, wie mogen daar aan meedoen en wie niet? En wat voor eisen stellen we eigenlijk aan de landen die meedoen? En er waren diverse landen uit Noordwest-Europa. Nederland is daar een prachtig voorbeeld van. En gek genoeg, Kool was ervoor. Omdat Kool bang was dat de hereniging van Duitsland, dat sterke anti-Duitse sentimenten zou creëren in Europa. En hij wilde dat zoveel mogelijk appenseren door Duitsland zo stevig en zichtbaar mogelijk te verankeren in de Europese samenwerking. Nou ja, wat was een mooier anker in principe dan bijvoorbeeld één gemeenschappelijke munt. Maar de Duitse bank was daar helemaal niet voor en heel veel Duitse economen waren er ook niet voor. Laten we niet vergeten dat de AfD, tegenwoordig een semi-fascistoïde clubje zoals je weet, maar de AfD is begonnen, Alternatieven voor Duitsland, opgericht door een hoogleraar die zei, wij moeten uit die euro. Want die euro, dat is voor Duitsland een belemmering. Want er komen allerlei zwakke broeders in en dat moeten we absoluut niet hebben. Zo is het ook, de discussie ook wel enigszins gegaan, want in Nederland had je Zalm natuurlijk. En Zalm zei, wat moet Italië in godsnaam in een dergelijk monetair samenwerkingsverband? Die luisteren, financieel voor geen cent te vertrouwen, dat is een grote puinzooi. En nou ja, die lieren, die is ook nogal bewegelijk naar onderen toe, zou ik maar zeggen. En we wisten nog niet heel groot de chaos in Griekenland eigenlijk was. En iedereen begreep dat ook, nou ja. Kortom, wie wel en wie niet. En tenslotte zijn er eisen geformuleerd. Je moest, een kleiner tekort hebben dan 3% van op je begroting. 3% begrotingstekort. En de staatsschuld moest niet groter zijn dan 60% van je bruto product. Als je aan die eisen voldeed, dan mocht je meedoen. Ja, het bleek wel zo te zijn dat als je er heel even aan voldeed, dan mocht je toch meedoen. En daarna was het dan toch weer wel wat minder. We zullen straks zien wat voor problemen dat uiteindelijk op de lange termijn met zich meebracht. En zo hebben we dus in Maastricht besloten een nieuwe munt. Een hele reeks van Europese landen heeft daar ook aan deelgenomen. Een aantal landen wilden het absoluut niet. Zweden heeft wel beloofd uiteindelijk het te doen, maar heeft het nog steeds niet gedaan. Denemarken heeft een uitzonderingspositie geclaimd. En Engeland wilde natuurlijk niet meedoen. Wat misschien achteraf zeer te betreuren valt. Om de eenvoudige reden, als Engeland wel mee had gedaan, dan denk ik dat ze niet uit de eurozone hadden kunnen stappen. Dus dat de Brexit eigenlijk monetair gesproken, omdat het veel te veel verweven is, toch? Ja, onuitvoerbaar zou zijn geweest. Maar goed, het is speculatie mijnerzijds. Ik weet niet of dat ook daadwerkelijk zo is. Nou ja, dan wordt tenslotte besloten om in 1999, is dat als ik het wel heb, om de waarde van de verschillende munten vast te zetten. Ik geloof dat wij daarbij eigenlijk wel geluk hebben gehad met de gulden. Ik weet niet precies hoe, maar dat las je altijd dat het voor ons niet ongunstig uitpakte. Die vastgezette waarde, wat was het ook alweer?
Een euro was 2,20 of zo. Hè? Daar kwam het eigenlijk op neer. En toen, wanneer was het? 1 januari 2002 zijn we overgegaan op de euro. Ik moet er nog steeds aan wennen, moet ik zeggen. Ik ben altijd er aan het denken, hoeveel is dat eigenlijk in guldens? Van auto's en lees je, 20.000 euro. En dan denk je, 20.000 euro, dat is over de 40.000 gulden. Dat is dat wagentje niet waar. Nou ja, zo op die manier, daar heb ik nog steeds wel last van. We kregen bovenin een zakje met munten. Bij die gelegenheid, kun jij het je nog herinneren of ja, niet? Ja, 2000 was het toch? Nee, dit was 2002. 1 januari 2002. Ja, ja. Ineens kwamen de euro's uit de want bank. Al die tijd was de euro al digitaal aanwezig. Die werd wel gebruikt in officiële berekeningen en zo. Maar wij hadden nog geen euro's. Die kregen we pas. Maar bij de ingang van het nieuwe jaar kon je het uit de bank trekken. Hè? Dan kwamen ze uit. Ja, zeker. Dat zal 1 januari van het tweede jaar 2002 zal dat geweest zijn. Neem ik aan. Maar wat nu nog te gebeuren staat natuurlijk, is, of liever gezegd, ik heb eigenlijk tot nu toe de luisteraars enigszins misleid door de suggestie te wekken dat wij alleen gestuurd werden in dit hele proces door de noodzakelijke oplossing van monetaire instabiliteit, die er inderdaad over al die jaren was geweest en die enorm onhandig was en ook bij die subsidies weer een onhandige zaak was. Maar ik heb eigenlijk de suggestie gewekt dat Kool en zijn konuiten die keuze hebben gemaakt. Wij doen dat vanwege de monetaire instabiliteit. Maar daar had het natuurlijk niks mee te maken. De keuze van Duitsland om mee te doen aan de euro was een politieke keuze. Als je zo je wilt, een politiek-historische keuze. Wij willen zoveel mogelijk demonstreren dat wij, ook als Duitsland natuurlijk, want Duitsland was plotseling een stuk groter geworden. Qua territorium 40% geloof ik, qua bevolking iets van 23%. Dus nou ja, je weet hoe Thatcher, god, daar zijn die Duitsers weer. Hè? Voordat je het weet gaan ze weer Messerschmitts bouwen. Dan zijn we, nou ja, allemaal een beetje kletskoek. Maar want ook Lubbers bijvoorbeeld heeft zijn verdere internationale carrière natuurlijk ook beschadigd door te zeggen dat hij ook misschien, dat we eens even moesten wachten. En dan niet zo 1, 2, 3. En niet, wacht op de euro. Nee, die hereniging van Duitsland. Dus ja, het was een combinatie. Wat tenslotte de doorslag heeft gegeven was een combinatie van monetaire instabiliteit die er al decennia was. En de plotselinge Duitse wil om te zeggen, ja, wij willen dat wel doen. Dat Kool dat als kanselier kon zeggen. Terwijl hij de Duitse bank er niks in zag. Daar kwam het eigenlijk op neer. Maar goed, zo is het gegaan. Maar ondertussen hadden we dus een eurosysteem waarin ook wel wat zwakke broeders zaten. En toen kwam plotseling natuurlijk de schuldencrisis, de economische crisis van 2007, 2008. En eerst hadden we het niet zo in het snotje, maar na enige tijd werd wel duidelijk dat die euro eigenlijk in het hele Europese financieringssysteem allerlei rotte plekken had veroorzaakt. Nou ja, in ieder geval werd duidelijk, zoals gewoonlijk was Griekenland de eerste natuurlijk die voor de bijl ging, dat het begrotingstekort in Griekenland was niet wat ze beweerden dat het was, maar het was in werkelijkheid, ik geloof, 15% of zo. Het was dramatisch, maar een aantal van de zwakke broeders in Europa, Griekenland, Portugal, nou, Spanje, de bekende gevallen, waar Spanje valt geloof ik nogal mee, die hadden eigenlijk, toen die euro er eenmaal was, konden ze relatief goedkoop geld lenen. Terwijl ze vroeger natuurlijk flink moesten betalen, omdat ze sowieso als onbetrouwbare partners werden gezien, hadden ze nu kunnen lenen voor rentepercentages die waarvoor Nederland en Duitsland leenden. En ze hadden dus in feite veel te veel geld geleend. En tegelijkertijd waren hun overheidsobligaties opgekocht door allerlei Europese banken. Dus in deze, er ontstond een eurocrisis van, hoe is het, wat gaan we hiermee doen? Wat als een land als Griekenland failliet gaat, of dan gooi je Griekenland eruit. Dat betekent dat al die banken die Grieks staatspapier in voorraad hebben liggen in de kelder, dat die volledig te klos zijn. Ik geloof dat Franse banken
miljarden Grieks staatspapier hadden gekocht. En datzelfde probleem speelde ook dus voor een aantal andere landen. En dan krijgen we dat fantastische toneelstuk dat er elke twee weken in Brussel werd vergaderd. Met Dijsselbloem, hè? Ja, met Dijsselbloem en al die andere lui. Ja, en hoe heet tenslotte de burgemeester van Eindhoven? Dat is natuurlijk wel... Eerst spelen een wereldrol op het wereldtoneel en dan word je burgemeester van Eindhoven. Hij komt daar vandaan, hè? Oh, hij komt uit Eindhoven. Ja, volgens mij wel, ja. Ja, nou ja, ik moet zeggen dat ik ook best burgemeester van Wageningen had willen worden. Als ze het me gevraagd hadden. Het kan nog steeds. Nee, dat kan niet meer. Als dan moeten ze me eerst vragen. Bovendien hebben ze een hele aardige VVD-burgemeester die ik laatst ontmoet heb. Dus het hoeft niet zo meer. Maar dat, ik had het 30 jaar geleden wel leuk gevonden. Ja, dus er moest alsmaar vergaderd worden. En, want hoe gaan we dat doen? En het kwam natuurlijk steeds op neer dat die landen toch geleend moesten worden. Want het was ook eigenlijk, het ging iedereen aan. Omdat het niet alleen een crisis was van die verschillende naties die te veel geleend hadden. Het was ook een crisis van de banken die al dat staatspapier hadden gekocht. Of hadden aangeschaft. Dus het was de kredietcrisis was eigenlijk een bankencrisis in allerlei opzichten. Dus de Europese naties hadden er allemaal belang bij dat het geregeld zou worden. Nou ja, hebben ze het eindeloos elke twee weken waar de vergadering kan, maar ik herinner het nog. En dan stond steeds in de krant, als het nu niks besluit, dan als het nu niet, dan zal de euro instorten. En je had natuurlijk tal van economen die zeiden, ja, die euro, een hopeloze zaak, dat kan niet duren. Die euro die gaat tenslotte die klap weer uit elkaar. Want al dit soort van gemeenschappelijke munten zijn in de loop der jaren, ook in de 19e eeuw, aan elkaar geklapt. Dus dit kan niet duren. En het heeft natuurlijk wel geduurd. Want tenslotte tuigt de Europese Unie, die tuigt allerlei garantiesystemen op. Die tenslotte ook een definitief karakter hebben gekregen. De Duitsers en zeker ook de Nederlanders waren er steeds falikant tegen dat de Europese Unie zelf geld zou kunnen lenen. Ook daar zijn ze tenslotte, niet waar vanwege de COVID-crisis, door de poort gegaan. Toen mocht de EU wel zelf geld lenen. En daarmee is natuurlijk ook een deur opengezet die ongetwijfeld in de toekomst open zal blijven staan. Maar, dus de euro is een product van een decennia durende monetaire instabiliteit. En tegelijkertijd, en daarom zaten al die economen er totaal naast, omdat ze niets begrepen van de geschiedenis en de problemen waar een land als Duitsland nu eenmaal mee te maken heeft. Namelijk van een loodzware historische last. En dat wij toch allemaal nog altijd een beetje geneigd zijn om een beetje scheef naar Duitsland te kijken. Je weet het, met die Duitsers totaal niet meer nodig naar mijn idee, maar dat idee. Dus de euro is toch een product van die, laten we zeggen, die dwang om steeds verder te integreren. Dat zal ook naar mijn idee zo blijven. Maar het is ook een product, niet waar, van de Duitse beslissing om wij doen mee. We hoeven helemaal niet mee te doen. We hebben de sterkste munt. Waarom zouden we eigenlijk? En om toch mee te doen, om te laten zien dat ze daadwerkelijk tot Europa behoren. En dat natuurlijk, kijk, eigenlijk kon elk verstandig mens weten dat de eurocrisis nooit zou leiden tot een uit elkaar klappen van het eurosysteem. Om de eenvoudigheid dat Frankrijk en Duitsland er alles aan gelegen was om dat niet te laten gebeuren. Omdat ze wisten dat als je de euro laat klappen, dan laat je ook de EU klappen. Kortom, we zitten met de euro en we zijn best tevreden met de euro. Qua waarde doet hij het ook in feite heel aardig. Als totaal de hele Europese Unie heeft een overschot eigenlijk, als je het als één betalingsbalans ziet. Maar het is dus zowel een, hoe zal ik het zeggen, het heeft een morele achtergrond en het heeft een dwingende economische achtergrond. Dat is de euro. Wees blij met de euro, zou ik zeggen. In Griekenland gaat het nu weer heel goed. En in Griekenland gaat het geweldig, ja. Ja, je ziet dat ze eenmaal, als de pijn eenmaal geleden is, dan heb je vaak dat zo'n economie als, nou ja, een beetje zoals die bloemen in de woestijn, weet je wel. Eerst is het een dorre boel en dan krijg je één regenbuitje aan, baf zeg, dan knallen die bloemen plotseling uit de dorre grond.
Wat vonden de Amerikanen eigenlijk van de plannen van de euro? Nou, ik begreep dat Nixon daar niks mee had eigenlijk. En je weet dat Trump van mening is dat heel de Europese Unie en de euro eigenlijk systemen zijn om Amerika zoveel mogelijk te belazeren als mogelijk is. Dat is natuurlijk volstrekte onzin. Voor dit hele verhaal geldt, wie zijn de grondleggers van een Europees monetair systeem? Dat zijn de Amerikanen. Dat was de European Payments Union. Die werd gerund door Amerikanen en betaald door Amerikanen vanaf 1950. Dus zij zijn degene die in feite aan de wortels liggen van de Europese samenwerking, economische samenwerking en natuurlijk ook de Europese monetaire samenwerking in casu de euro. Zo kun je het althans duiden. Zullen ze nu anders over denken dan in 1950, maar zo kun je het duiden. Maar was het voor hen zelf nou gunstig of ongunstig dat er één... Nou, voor hen zelf maakt het niet veel uit. Omdat natuurlijk de dollar na allerlei zweverij en rare, heel duur... In regentijd is die tijdje hartstikke duur geweest. Net toen mijn dochter in Amerika ging studeren, werd die plotseling 3,90 gulden, als ik het me vaaglijk herinner. Maar ja, de dollar is natuurlijk nog steeds ook belangrijker in het internationale financiële verkeer dan de euro. Ja. De euro speelt daar ook wel een rol, maar toch een ondergeschikte rol. En ben je nog ook zo iemand die sentimenteel is over de gulden? Dat die zei, dus mooiere biljetten, die munten. Ja, de biljetten waren absoluut mooier. Ik zou, als stel voor dat ik Europarlementslid was, dan zou ik over zijn alle eurobiljetten recent natuurlijk vernieuwd. En ingewikkelder geworden, je kunt ze niet zo makkelijk meer namaken en zo. En je weet natuurlijk dat idiote gedoe, dat wij in Nederland hebben alleen maar de 50 euro, nemen wij serieus. Hè? 100, 200 euro, dat denk ik, dat is een oplichter, dat kan niet kloppen. Die dingen zijn clandestien gedrukt in Letland, dat kan niet aan. Nou ja, dat is allemaal onzin natuurlijk, want in Oostenrijk is het gewoon weer heel anders. Dus wat dat betreft zie je dat ook allerlei rare sentimentele kwesties daarbij een rol spelen. Maar ja, onze biljetten waren veel mooier dan de eurobiljetten. Ja. Dus ik zou er erg voor zijn dat bij een nieuwe ronde van vernieuwing van de biljetten, dat we nou eens iets anders doen dan die vervelende dingen die er nu op staan. Ja, en het heeft ons als Nederland misschien ook wel nog meer welvaart gebracht. Zeker, zeker. Zoals de hele Europese Unie natuurlijk ons relatief meer welvaart heeft gebracht. Ja. Ik zit nu te denken, grappig dat je dus iets wat je dagelijks gebruikt, dat staat eigenlijk symbool voor die samenhang. Hè? Ja, elke euro die je in de portemonnee hebt zitten, is een symbool van een intensieve en steeds intensiever wordende Europese samenwerking. En het is toch wel hartstikke handig dat je met dat ding op pad gaat. En dat je, weet je nog vroeger dat je al die flauwekul van afschuwelijk. Dat wisselen. En dat je daar enorm mee opgelicht werd, joh. Ja. Dat je vaak 15% van het bedrag kwijtraakte bij de wissel. Ja. Je hebt het nu nog vaak op Schiphol. Dan kun je al stel je gaat naar Azië, dan kun je alvast de munteenheid kun je daar al omwisselen. Ja, die commissiekosten zijn immens. Ja, dus dat precies. Kortom. Ja, je kunt natuurlijk zorgen dat je uit laat betalen in Amerikaanse 100 dollar biljetten. Ja. Ik heb begrepen dat die waar dan ook ter wereld gewoon currency zijn. Hoe dan ook, ik denk dat het zo vaart niet zal lopen. Kijk eens even naar Obama in 2008... Geniet op vakantie van een nieuw luisterboek. Dan zult u zien wat een spectaculaire verkiezingsoverwinning dat feitelijk was. Maarten Verossum over de Amerikaanse presidentsverkiezingen. In de popular vote al 10 miljoen stemmen meer dan John McCain. Die natuurlijk ook in feite een bejaarde was die een volledig malle vrouw op sleeptouw had. Het linkje naar het luisterboek staat in de beschrijving van deze podcast. En wil je nog een podcast luisteren? Luister dan nu naar de nieuwste aflevering van C-Level. Met deze keer Wouter Kolk, de baas van Ahold Delhaize. Verantwoordelijk voor onder andere Albert Heijn en bol.com. De link vind je in de show notes.